Ik wou weten wat er onder en boven wetter te zien is in het moerasgebied van de Delen, bij het Jereveen. Voor het Oranje Woud Festival had ik in opdracht van de omroep een filminstallatie maken. Het begon mij een aquarium met motor. Doe een grutter aquarium. En uiteindelijk waard het een gwas met een motor en een camera. Voordat we zonder domplie in de Delen. Roel Vriesema is boswachter van de Delen. Nou, de Delen dat is eigenlijk een gebied met een hele grote wetter. Ik wat bosk, rijdlanden, maar vooral wetter. Dat is ontstaan door veenwinning. Vroeger is hier een grote groeven, veengroen voor de turf. Ja, het is toch het zijn weerde gebieden. Ik heb hier meerdere plekjes die ik heel mooi vind. We staan hier op in, maar er zijn een aantal plakjes bij. Ja, die stralen aan rust uit de zee. Dat is een plak. En wat ik heel bijzonder van de Delen vind, de geschiedenis kan je soms ik zou aanlezen hier nog in het landschap. Daar zit ik zo'n verhaal bij. De eelstiekel dat is een wetterplant die hier in het wetter groeit. Hij komt er steeds meer. Hij heet Jeren Voetwest. En hij is vooral bekend, libellen zitten er vooral op, de groene glazenmaker. Het is het leefgebied van de groene glazenmaker. Maar ook de blauwsteens, die mochten vroeger zijn nestjes heel graag opzetten. En dan hier, die leidden zijn eikens op die krabbeskeer. Maar de krabbeskeer weer een heel bekende plant, die groeide al volop in het wetter. Maar hij is eigenlijk verdwenen omdat de wetterkwaliteit achteruit ging. 80 en 90 jaren ging de wetterkwaliteit weer volop slechter. We hadden minder het wetter weer vervuild en die krabbeskeer is voortgegaan. Dus nu zo langzamerhand het wetter weer kinderen komt, zie je op steeds meer plakken met de voorzien komen. Maar wel een plant die had geen wetter nodig. En dan kent wel door het wetterbaggerie dat het slip al even naar boven kan, een stuk vervuiling krijgt en dat het samen weer vervot is. Het is wel heel kwetsbaar, ja? Nou, dit zijn eigenlijk restanten van Blauw Gesland. En het mooie is dat het vroeger hier helemaal weer. Het waren alle keer van die eerme Geslanden, heel lang om ze. Want ze waren vrij wierd, het leid al leeg, moeilijk te bebjurken. En toen kwamen de veenbazen en die kochten dit soort land op en dat gaan ze uitgroeven. Want ze zagen meer heil in de turf. Maar het weer wat eerme groen van björkje, maar wel een prachtige natuur. Maar ik weet bij de bijvoorbeeld, mijn heid wil iets boeren en dan moesten de moesten leren. Nou ja, dan weer geen land te krijgen, nou, dan moest de björkerij maar voort gaan met die leerdienst. Want het boerenbestaan dat weer te liet dat hier geen bestaan meer. Een beetje siert, een beetje vee, wat bergen, van alles wat. Nou, dat bracht net genoeg op en dan zijn ze stop. En dat is eigenlijk, ik sta met de turfwinning, we hebben hier gewoon een turfmeid zien. En op een gegeven moment kon ik niet meer uit, want de gas weer er al. En de steenkwallen komen met de minen en koenen meer. Dus eigenlijk dat gevoel, dat weer hetzelfde. Men moet stopje. Ja, dit is een veensteker. Je hebt wel een stuk of 3 van die apparaten hier aan het werkwijs in de Delen, want deze stutsende groen als het ware, dat werd het eruit baggeren, een soort baggermachine. Nou, dat weer heel vroeger die met de schepen, maar die baggermachine die nam het werk over en de werknemprogrammering op. Nou, dit weer de laatste. En eigenlijk staan we hier op een heel bijzonder plakje, want de vervening in de Delen weer een hele letters. Je bent pas rond 1930 begonnen en rond 1960 ben ze stoppen met de turf bij deze machines. En ik vind dit ook zo'n mooi plakje. Je staat hier en je leidt die machine. Hij is gewoon, hier is men stoppen. Men kon net eens weer de ijzerprijs, de vervening en de leesblauwen en zou er later mee gaan. Nou, het bijzondere hier als je staat, denk ik, ja, hier met mijn hutwerk in de Jermoer en men van ellende hier stoppen. En men wist net wat men bracht hier en uiteindelijk hier men een prachtig mooi natuurgebied maken dat er uit voortkomen is. Nou, dat hadden de meesten toen het hier nooit wisten.